kom er niet doorheen. Heeft u de pagina al eens ververst? Ja, een paar keer. Wat is er, liefje? En als u alles wegklikt en de boel weer even opnieuw opstart? Ja, ook al gedaan. Maar u komt er niet doorheen. Nee, daarom bel ik. Hallo? Ja, ik begrijp dat dit misschien een beetje een persoonlijke vraag is, maar zou het eventueel ook zo kunnen zijn dat u, ja, ook echt een robot bent, zeg maar? Nou, nee. Laten we eerst even gaan zitten, Lara. Dat weet u zeker? Ik ben geen robot. Mhm.